De eerste mogelijkheid in Helmond wie voor Cambuur. Maar Calon op Peersman, Van Kippersluis die de bal bij Barto krijgt en Barto die het inzet. En keeper Stijn van Gassel op zijn paard vindt. Het weer een hoopvol begin van een wedstrijd die uiteindelijk eindigt is hoe in een trieste niksigheid. Want dit weer het eigenlijk wel zo'n beetje wat Cambuur snellitten had. Justerjoen op Sportpark De Braak. Het weer net goed genoeg. Ja, Cummins die weer goed. Hier op deze prachtige kopbal van Robert Braber. Tikt hem keurig oer en houdt Cambuur daarmee in de race. Maar je viel al aan je wetter dat Cambuur Justerjoen in Helmond eigenlijk niks te hebben hier. Hier komt een doelpunt aan van Bourdou. De Belg Bourdou die het toch vrij uithellen kent. Dat het in verdedigend opzicht er al je net scherp uitzegt bij Cambuur. In de bal naar de linkerkant is het de linksback notabene Jason Bourdou die het inzet in de lange hoeken. En staat Cambuur achter. Dan wordt het nog mistig en dan wordt het gries en dan wordt het gevoel nog voller minder. Want ja, je viel een staren gewoon. Dit wordt hem eigenlijk net bij Cambuur. Er is altijd wel enige hoop voor zelfs als Isaac Calon onder de bal komt. Want met zijn individuele actie kan hij wel eens wat forceren. Dan luidt hij de bal achteruit naar Kip. En dan is daar Peersman. En dit hier hem eigenlijk op slag van rest wezen matten. De kopbal van Marvin Peersman get Liquels Noist. En dus eindigt het eerste bedrijf met een voorsprong van 1-0 voor Helmond Sport. Maar hier is vlot naar rest al de 2-0 in de markt. Jongen, op een ei is het er Robert Braber. Hij liet hem in de eerste helft ook al een keer heel goed zien met een kopbal. Die het nou toch tamelijk ongehinderd rijke koppen kan. En daarmee de wedstrijd, ja, het kan het oors als in het slot gooit. Huppakee, daar is hij. Koppen tot Braber, de routinier van Helmond Sport. En dan is het 2-0 voor de thuisploeg. In Cambuur, het komt maar net wat onvallend aan. Het wie eigenlijk helemaal niks wat Cambuur zijn liet. Een enorme deceptie voor de Ljouters. Hier de voorzet komt nog voor de voeten van Grat Damen. Die hier direct wel in mocht, ja, maar hij rekt het hem totaal verkeerd. En Cummins, de enige die hem wat onder malaise ontloeken koer, die pakt die bal. Dan is hier boetenspel constateerd voor Marvin Peersman. Die had al een gele kaart in de boeze. Die skopt de bal voort, wils de skiertjoch er al fluiten hier. Dat is dom, dat is oliedom, want dan weet je, daar komt hij om, de rode kaart. Het is in de blessuretijd, het heeft net een protte gevolgen, hoewel. Maar het is toch wel een hele domme rode kaart die Marvin Peersman hier oprint. Hij rent echt in de schorsing om. In gevolgen, ja het had wel gevolgen, maar hier komt de lange bal nog eens een keer. En dan komt hij keurig uit bij Jordi Thomassen. Van der Laan kukelt om 4. Van Delen kan hem net mee pakken. En dan wordt het 3-0 voor Helmond Sport. En dat is het einde van een trieste seizoen in Helmond. Sipke Hulshoff, kisten wat bedenken voor dit seizoen? Een waardeloos seizoen. Dat is het eerste wat ik bedenken kan. Ik denk dat we nog zelf nog bij de rust gewoon starten van Barto. Maar daarna denk ik dat hij in de eerste helft al matig wie. En dan komt hij in de rust en denkt van het kind haast net minder. Maar ik denk dat het tweede helft nog minder wie. Dus het wie één grote deceptie.